Hartstikke leuk om show, hè? Ik ben in Itens. Misschien ken je het wel. Plakje tussen Ljout en Snits, zo'n beetje. En ze hadden Joert het Fries Museum op paard. Dan gaan ze mij een busje van het Fries Museum door de hele provincie heen. En dan komen ze onder oren in Itens. Ze willen in Wattenwest. Ze gaan naar Geriepta en gaan naar Plakkenta. Zie ik het even op internet. En ik zit met mijn letten wat ze dan ongeveer doen. Itens had een prachtige kerk. Het is fantastisch. Daar kist ik in. Dan zie je zijn bentje hier. Moet je rode race hier. Stikken donkerder voor zelfs hier. Dat is een kerk, hè? Dat zijn de kerkenteksten. De Heer is mijn banier. Goeiedag mevrouw. Goeiedag. Waar ben je? Waar ben ik? Ja. Ik ben Scotanus. Oh, nou goeiedag. Ja. Kom je weer Itens? Ik kom nooit meer. Net meer. Net meer. Nee, ik ben niet nooit in Wommels. We hebben je trein in Wommels. We hebben 23 hier zitten, dus het gaat lang gedaan worden. Ik ga even mijn jas uitnemen, want anders heb ik altijd een heel motorjas om. Dat vind ik wel helemaal niks. Dan kom ik je samen in het kerkje hier in Itens. Hier. Een heel mooi kerkelwargel, zeg maar. Mooi. Een workshop gaande hier. En aan het goed is er iets heel moois te zien hier van het Fries Museum hier. En dat wordt bewaakt door deze meneer, denk ik, wel net? Zeker. Ja, je bewaakt het, ja? Heel dat jong binnenkomen. Nou, toch? Wat denk je nou? Ik ben geen handje gehouden. Mooi hoor. En waar ben jij dan nog vregen mij? Ik ben depotbeheerder van het Fries Museum. Oh, oké. Dus ik was Joert op de spul. Ik lees het in de vitrine en de bushek, die richt ik in. En zorg je dat alles net speelt. Oh, wat leuk. Wat zullen je nou dan? We sjuggen hier wat vroeger een fruitschaal weer. En later is dat gebruikt als avondmaalschaal in de kerken. In deze kerken waar we nou binnen. Nanne Ottema die vond dit en die vond het zo mooi dat hij dacht, dit maar we in het museum gaan. Dus die toch toen had wie dit kregen en we een nieuwe set aan de kerken jouwen, die sjuggen jou hier. Ja. Dan is iedereen blij. Had het museum weer een mooi stuk en dan had ze in de kerken weer een mooie set waar ze mij het avondmaal mee op het tjeentje kennen. En die surveilleren op de beker 1929. Toen is het makken. Oh, dit is echt geen jongen. Maar wat een bekers dan? Ja. Je komt zeker ook in de bal, hè? Jazeker. Ja, dat kan wel jaren. De wedstrijd, denk ik, als we. Ja, echt, ja. Ja, ik nog. Ja. Ik kom zelf wel in de bal, maar als ik altijd in de buurt ben, ik zelf altijd iets in mijn hand gemeen voor, dan praat het toch wat door, hè? Ja. Ja, dat is wat leuker van dit project, want we komen echt in alle hoeken van Friesland. En de museumdocent in de bus die komt van het beeld. Dus dat is wel een hele oor dialect. Ja. Wat is het meidje? En kook. En wat maak je toe? Ik maak je een kraan. Een kraan. Wat kunst is dit? Ja. Wat mooi. Wat kom je hier eten zo net? Wij komen van Meilenhuizen. Hoe? Meilenhuizen. Nee, dat. Ja, dat luidt dat jet bij Hesterijn eigenlijk, maar als je oprit luidt toen Itens. Ja. Dus ja, wij hebben wel bij de fjouwerwerpen. Leuk dat het Fries Museum hier is. Dat is toch bijzonder? Ja. Ja. Mooi, je net zo vaak mooi. Dat mag ook ouder, maar dan kun je bij koffie tas zijn krijgen. Oh. De krant kan van Jontje 64, maar ik denk dat het is oranje ook net een Jontje 64 komt. Komt van de moord. Oh, best. Oh, dit was specifiek. Ik ren nu even naar die prachtige bus daar. Van het Fries Museum op paard. Ja, goeiedag even, hallo. Hi. Mag ik je wel vragen, mevrouw? Jazeker. Oh, wat leuk. Je bent van de Fries Museum op paardbus? Ja, dat klopt. Oh, wat ja, leuk hè? Ja. Wat hou je zelfs niet in? Nou, we hebben een selectie van alle voorwerpen uit onze museumcollectie. En die krijgen haar mooi Friesland. En we hopen dat mensen het joggen dat er iets tussen zit wat zij herkennen. Dus het komt uit de hele provincie. En ik weet net, zit er iets tussen wat jou herkent misschien?
Dat is een goede vraag. Nou ja, misschien de coöperatieve spaar- en voorschotbank zit Huis ter Veen misschien, maar dat is meer omdat er een naam op staat natuurlijk. Maar... Ja, goeie. Ja, nog een dag. Zorg je nou een overster toch kruiske? Ja, is. Ja. Ja, nou, dat herken ik dan wel. Ja, ik heb hem net, maar ik herken het wel als zijnde een... Hast nou echt mooi een oversteden toch mooi dingen? Nee. Nee? Nee. Sorry. Ja, want het is zelfs begonnen heel mooi te reetrieden. Maar letten binnen ik al je oren overstedentocht moet doen. Nee, dan hast je zelfs de fiets overstedentocht die heel populair is. Ja. Maar dan hast ik de motor overstedentocht. Dit is ook wel een meid aan kennen, want ik ben op een motor in. Maar, Oh, dan bist op de motor, ja. Ja, alleen Nou ja. ik ga een elektrische motor, die gaat net 480 kilometer. Dus ik ben bang dat ik het net hel. Ja, dan hel is het net. Nee. Maar Anneke Daan, die zang al, hè? Als het net hel is, dat hindert niet. Het hindert niet. Nee. Ja. Hoe zei ze het wisselt? Dus we hebben nu een soort van oren-editie. En als meestal bijvoorbeeld in Gariep volgende keer komen, dan is het nog deze editie dan? Of Ja, want we zijn vriend hier, ben we ook het hele hier al op Paardwest. Dus toen hebben we weer orendingen laten zien. En we zitten nu nog wat in de winterperiode. En aanzien gaan we naar de Simmerta. Gaan we de Simmer ook weer op paard en dan wisselen we weer. Dus dan komen er wel wat orendingen in. Is het er even droog? Nee, nog daarin. Daar zit nog in de Bus. Oh, naar de bus. Je staat in de bus Ja, staan? we gaan nog even naar de bus. Nou, succes. Dank je. Ja, hartstikke leuk. Het Fries Museum op paard. Worst er nou echt hinnen? Er zijn nog verschillende data dat ze de provincie hinnen gaan. Zorg op deze link en dan kerst het zien. Vond je het leuk filmpje dan toe omheen. Was meer zien, abonneer dan op de Friese Vlogger en tot de volgende video. Geweldig.